Yo, what up, man? We zijn wel met 12, maar dat maakt helemaal niks uit. Ja, wist. Morgen, hoi. Wij zien hier, by the way, nog meestal om uit te dan. We zijn op dit moment met jouw meisje. Dus als je vrije kist en dat was maar dan, linkje die zit in de bio. Dus dat is op zich wel leuk. Dus als je mooi was dan, mooi is mooi dan. En als het net mooi was dan net. Maar wist. Ik ben hier in Discord aan het zien. Dus als het dan mooi was dan wel, krijg ik al je plinkjes. Maar ja. Dat dus. We zijn nou maar 2 meisjes helaas. Maar Thijs, doe ik even mooi. Alsjeblieft. Doe ik even mooi. Doe mooi. Doe mooi. Want ja, wist. Ik heb helemaal niks te doen. Oh, we hebben of jou. Wilde je al die merken maar wilde dan maar Among Us. Ken je mooi dan? Mooi dan. Maar ja, dat. Maar we gaan lekker, denk ik, begin. Goeiejoen, hoi, welkom. Als Marvels dan, maar stek maar dan. Jee. En nou ben we nou, kabam, maar de rest, hoi. Hallo. We zijn nou op dit moment, maar, oh, deze. Oh, hij pakt hem weer net. Oh, ik ben zo slim bezig. Hallo, Source. Oh, hij wil hem pakken. Yay! Hij pakt hem. Wij gaan Among Us. Alleen we zijn nou op dit moment met je fjouwen. Lars komt eraan, maar Lars is even voort. Want, ja, wist. Het is sad. Het is echt gewoon sad. Ja, ik snap ik wel, want good YouTubers ben nou echt live. Ja, dan zoek ik net naar Fries iemand zien die even Among Us aan het spelen is. Kuch. Oef, ja, heel erg oef. Zullen we... Wacht, dan zal ik even die tasks verhoren. Maar we zijn al met zoveel weinig meesken. Dan heb ik hem zo. Nee, ik het ik. Dus gewoon, als we straks bezig zijn, is stil. Lars, die komt erom. Lars, die is even voort. Ja, Lars, waarom? Is nou weer voort. Maar... Zullen we gewoon lekker beginnen? Moois fjouwen. Ik wil weer moois fjouwen. Ja, dus, ja. We gaan lekker beginnen. Yay! Oh. Nou even muten. Oké. Oh, ik ben echt nog de imposter! Ben ik nog eens de imposter. Ik ga achter Anna aan. En dan... Ja, achter Anna. Ja, iedereen zat van hallo. Goeie. Doei. Vente. Waar is je phone? Waar... Ja, als bezig bent, maar stil wezen. Ik weet letterlijk vak bij admin. Ik hier eerst bij cafetaria weekend, dan ben ik naar admin gegaan om een swipe card. Yes, I'm sure. Nee, want ik wie bij admin, dus dat kan helemaal net zo wezen. Dus ik denk dat dit een self-report is. Dit is zelf... Ja! Dit is echt een soort van wie is de mol. Snap je? Kan ik joinen? Ik kan op telefoon joinen. Ja, Renske, dan kun je joinen. Oh, je meldt mij. We zijn al maar zo weinig meisjes. Ik ben dan op dit moment als je fjouweren. Lars is echt, Renske, de mooiste... Jongen, wat is de code? De code... Had hij een mooi wel het van? De code... Nee, de link naar de Discord, die zit op... die zit in de bio. Dan kun je het komen. En dan... en dan in de ding zit de code. Yay! Ja... Zo, ja. Dat is zo mooi.
Ik vertrouw... Wat ik even was op Lars, ik weet niet wat Lars is. Maar Renske, daar kies ik wel mooi van. Ik kom maar lekker op mobiel. Marije komt direct naar horen. Oren Marije. Ja, zullen we gewoon weer lekker beginnen? Ja, oké. Dan gaan we wel even lekker beginnen. Ik probeer me bijna. Maar dat maakt niks uit. Het gaat om de lol. Het gaat om de lol. Zucht. Piep, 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 piep. Piep, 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 piep. Oh, ik haal echt mijn electrical swipe card. Volgens mij. En dan... Nee. Dankjewel. 0, 2, 3, 4, 4. Yeah, dat is het. Tot hoe laat ben je hem live? Ik denk tot ongeveer kwartier vrachten. Tot ongeveer kwartier vrachten. Dus ja, dat. Tot de kwartier vrachten ongeveer. Achter worden, zei iets. Doep. Het is Anna net. Ken ik die zaal, zei ze. Ja, dus dan Edwin. Dit is een self-report. Sorry Edwin, dat is self-report. Anna, wie bij mij? Oh. Shit! Tadaa! Ik snap het net. Ik zoek je link. Verrassing. Had je hem willen joinen in de Discord? Dit is de Discord link. Tadaa! Oh, ik moet echt één keer even niezen. Dit wie gewoon... Dit wie echt gewoon een self-report. Het is... Oh, we zijn maar fjouw mee. Maar maakt helemaal niks uit. Maakt helemaal niks uit. Even doen ze. Zo, we beginnen. Ik ben wel een hele korte patje, maar dat maakt niks uit. Maakt niks uit. Maakt helemaal niks uit. Het is leuk. Zo. Mute. Nou ben ik weer crewmate. Dit is mama fjouwe meesken. Dit is helemaal niks on eigenlijk. Maar we gaan gewoon lekker. Ik vind het wel leuk, ja. Ik wil maar weinig, maar als het maar meer is het leuker. Bloep. Met P-scan. Oh, die leef ik nog. Top. Dan moeten we het lacht fixen. Ik zie eigenlijk een vraag. Ik kies me plots van NL naar Fries praten. Ja, dat kan ik. Ik kan van Nederlands nooit Fries praten. Dankjewel, Ivar. Ik weet het te fixen. Kies ik... Ja, dan kies mij spelen. Dan kies naar de Discord gaan. Waarom is ze gelijk spul? Ze hebben gelijk spul. Het is sowieso een kleur. Dankjewel. Lekker bezig. Ik wil dit van. King dit net iets van. Ik ken het iets dan net iets van als spookje. Want die lachten met is fucks weer en niemand doet dat. Dankjewel. Dan ga de weapons. Kies ik... Ja, dan kies mij spelen. Ja, linkje zit in de bio. Ploep. Ploep. Het is een ploep. Een ploep. Oh. Ja, dankjewel, Ivar. Voor Marije en voor Marije en Huub. In Among Us hoekje. In Among Us chat. Daar zit de code. Wij kunnen de code vinden. De code is vinden in Among Us. Zeg maar in de Discord. Dan wacht je even op. Zal je het twee meisken. Ja, ik ben niet gemachtigd zoals chitter.
Dan mast wel op... Oh, ik snap het al, Lisan. Dan mast alles wat... hoe heet het? Een e-mailadres want dan kist erin. Maar voor Huub en Marije, de code zit hier Among Us ding. Ja, Marije is er al in, top. En het is, de server is Noord-Amerika, Huub. Lars, die komt erom. Maar die wie even voort van een paar minuten. Hey Huub, leeft ook nog? Oh, Lars is er al. Hey Lars! Lars! Lars, even knuffelie. Even knuffelie. Even knuffelen. Even knoppen. Even knoppen. Wat nog even op Huub wacht, zie. Oh, wacht dan maar. Wist weet ik. Dan even de game even wat oorser. Want ik heb ook common tasks 2 en long tasks in short tasks in. Dus zei ik het zo. Goed? Voor iedereen goed? Zul ik gewoon dan dat we volgens mij kist voting time. Oh nee, voting time. Nee, dat we iets nice. Nou koest iets net zin. Nee. Voting time. 0,90 seconden. Nee, ik heb nog 90. Nee. Hey Huub. Huub. De code zit in Among Us. Ik kan hem net zezen hè, op stream. Ha, dan komen er meer. Dat is net handig. En hij mas Noord-Amerika hè. Ja. Wees, wat Lars, waar zou ik nog naar de wc? Wist al. Wat die is het eigenlijk? Waarom moest voort? Hè, Lars? Waarom moest zo voort? Hè? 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 Ja, ik ben Huub. Oh, oh. Oh, Lars. Waarom? Hey, waarom doet het mij aan? Wat is dit? Hè? Hè, Lars? Oh, maar Matt wacht je op plassende meesken. Wij wachten op plassende meesken. Ik mag wat, jongens. Het iemand nog iets leuks te vertellen? Nee. Nee. Oh. Lekker, Lars. Lekker. Dan snap ik het wel. Top. Top, dan gaan wij beginnen. Dan gaan wij zo beginnen. We gaan beginnen. We gaan beginnen. Wow, wow. Succes, iedereen. Succes. Shit, dit is tenminste... Nou hebben we meer meesken. Yay! Ik get een navigation. Hallo? Hey, hoe kom ik erin? Nadat het padje kleren is, dan was het die code even invullen die in Among Us chat. Maar wie... Ik zeg Edwin, Nou, wie mijn foto's? erin. Ja, wat is de code? Kills. zit in Among Us in de tekstkanalen. Maar ik weet dus Ik volg de Hieke, Waar maar was, een orenkleur volgde meer bij. Waar was ze gekild? Volgens mij bij de control of zo. Maar waar volgt het? Fout John weer maar eens voor zekerheid.
Nou, ik denk eerlijk gezegd dat het een self-report is, maar... Ja. Ja. Think kijk. Nou, ik stem John Nou, ik Deere. weet niet wie. Ik had er weer Maar dat niet je- in, want anders ken ik die. Is Ken die ik op, de ja. sowieso in van. Is net. Ik ben je zo slecht in. Tada! Waarom heeft het Sonic jij geen audio? Dit is heel slim. Nou jij hem wel audio. Ik ga even swipen als spookje. Nee! Dankjewel. Ik ken een code net vinden. De code die zit in Among Us. Dus hij is steeds met de Discord en dat is just Among Us tapke. Dat is just letterlijk. Daar zit hij. Daar zit de code. Dus nou kan ik hem wel het vinden. Du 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 du. Bu bu du du. Du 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 du. Oh. Oh, wauw. Jongens. Ik moet hier even een screenshot van Marty. Wacht even. Nee! Ik moet een screenshot Marty. Oh, dit is zo jammer. Dit is zo jammer. Dit is zo jammer. Oh, ik moet deze dan. Ba, ba. Dit is dun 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 dun. En dan is het pam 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 pam. Yes! Oh, en dan maak ik nog een admin. Dat is clear. Dat is hier clear. Ik zie de code. En dan was Noord-Amerika, hè, want dan is het makkelijker. Tu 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 tu. Zo, tada! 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 Ja, was je Jere, de code Jere achter. Maar nou, op dit moment denk ik net. Helaas. Helaas. Het wordt een beetje lang, jongens. Oeh, Anna. Oh, dat is het zo. Bij electrical. Degene die telkens hoe heet die ding? Die sabotage doet, die doet echt volle. Ik wil het begin heel in mijn lijst. En Ja, Anna, wat die, is er? Voor mij is het praten als het al is. Ja, maar wacht even. Anna, jij hebt hem de body gereport. Was daar iemand Ja. nog meer? Want ik stond namelijk... Ja. Want ik die stond wordt namelijk... afgehoord. Ik stond de hele tijd bij de ingang van electricity en ik heb alleen jou naar binnen zien lopen. Ik heb nooit iemand anders daar zien staan. Ja, maar ik had toen in het hoekje, daar lag een body. Mm. Ik luister wat als zo te sissen. Ik kan het al volgt zeggen. Ik ben naar security gang om fix wiring te doen en toen ben ik via de bovenkant wel rondgang, maar daar raakt niemand showen. Want ik denk eerlijk gezegd Nee, ik dat zeg het bij- heel bij- veel Nou, wat ik trouwens cent was, is. wat ik trouwens was, is dat ik Ivar aan het begin, toen ik naar security rand daar Bob in Sien kwam. Oké, ik vind Iva de duidelijke, de meest suspicious persoon, dus Ja, Nee, wat? maar iedereen. de vraag is of we er nog in. Nee, dat is net handig om nou. Ja, Als we nou niemand eruit stemmen, dan hebben we bijna verlend. Dus nog 10 seconden om te stemmen, dus Wat boven het groot? Ik stem Anna, maar als jullie ook... Ja. ik heb Ivar. voor Ivar. Nou, kom. Ja. Nou, ja, doei. Die persoon heeft mij echt deermaken. Ja. Oh! oh, Oh, dat wie nog iemand door is dan. Oef. You are dead, cafeteria. Jongens, je matten sowieso op die knop drukken. En dan gewoon iemand eruit stemmen. Want het is sowieso nou zo. Oh, ben ik nou zo... Ik ben net kleurenblind. Ja? jongens, de maat hier niet. Ja. Dat verliezen we. Ik denk eigenlijk dat Lars het is, maar dat weet Ja, ik nee, niet. ik denk dat het Anna is. En dat iedereen Dankjewel, dat iedereen- Hajo. Ik dacht, Ja, dus maar dat is het- ik dacht dat misschien Huub wie hem als jij net op deze knop drukt. Ja, dat denk ik. Ben ik wel expres. Ik Ja, vind dat is luisteren leuk, trouwens, maar- dus ik zus Anna echt. Ik zeg Anna. Ik ken wedstrijd wel eens inderdaad, maar
Lars, als Toon nou de pasta wie is, dan was nou echt een GG. Oh no. Ja, dat hebben we goed in. Dat hebben we goed in. Oef. Tadaa! Lekker We hebben voor de mensen die krijgen deze call binnen de code, die zit in Among Us. Dus zit de code steeds maar in tekstkanalen en dan Among Us. En de server is Noord-Amerika. Want in Noord-Amerika is meer servers dan in Europa op dit moment. Ik had gewoon goed ook. Het is wel heel raar dat de imposters dat ze D binnenkist en dat steeds de sabotage doen. Ja. Dat is extra als het nog een spookje is, dan was ik al die tasks doen. Dat al tasks dost. Dan, ja, dat. Maar Wat? Het is net dat het eerst Davy is. Ja. Ik mat in killen, alleen ik moest eerst 24 seconden. Renske zit er lekker in, yeah. Oh, Renske had hem damned. Maar Renske die mat hem sowieso net die- damned, hè. Helemaal damned, hè, by the way. Wat is de code? De code die zit in de Discord. Ik wist gewoon dat het Anna was. Ja. Ik moest in killen, ik moest eerst Ja. wachten tot iemand killen. Maar Oké. even starten. Renske, by the way, als wij straks in een ronde tafel gaan, dan was die microfoon net damned, hè. Want dan moet we nou maar ze praten. Dus dan is dat handiger. En voor jou, ik weet het, als Sjoukje maar er nog in. Edwin, Ja, was net praten gaan op de west. ja, Nee. ik ben kijk achter elkaar. Zullen wij, we beginnen lekker. We beginnen. Tut, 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 tut. Ik heb allemaal meer tasks die in. Woep woep. We gaan weer. Imposter. Nee, weg crewmate. Ik heb wel naar auto. Nee, waag mij te killen, Anna. Dankjewel. Oké, ik ga wel naar de lachten. Daar zit Renske en Anna. Oké. Waarom gaat niemand naar die lachten, verdomme? Oh, sorry jongens. Dat is net... Nee. Dat is net mijn bedoeling. Oh, van lachten ben al fixed. Dan ga ik hierheen. Tada. Mijn code doet het net. Nee, maar dan was ik in de call komen. In de call. Ivar! Waar is Poen? Oh, zoals we de, oh, en John Derek helemaal onderin bij de garbage disposal. Ik ben bij de cards 5 ding. Ik ken Je bent net zus Daan. Die God. meest Simon. Me. En maar wie bij me. Ja, ik laat zeg maar zeggen, rij ik in. laat Ik zeggen, ben navigation op het daar. begin. Ik Ja. trek mijn cards 5 ding te voeren naar de ding aan de orenkant. Dus Maar Renske wie disconnected. dan? Wat zei dat? Waar wie iedereen? Weet ik net, maar de lijn lichaam die dat door de stand de boeten moest gooien. Dat garbage. Maar had niemand John Deere gevonden, want die was dus ook al dood. Ik ben net Ja, die altijd is dus zus Daan. Eerlijk zijn, ik wie in het begin wie ik bij Hieke, omdat ik haar wel wat beetje vertrouwde zat, dus ik wie bij Hieke. Maar ik ga Edwin net jongen. Oké. Toen is Hieke de hele andere kant op gegaan, toen ben ik naar de cards 5 denk ik. We moeten er nou wel een uitgooien, want anders Ja. Waar foto's? hebben we niet een kans meer. Dus wie weet het? Vaak je foto's. Ivar. Dat reed op zich wel imposter. Nee, dit is clear. Dat klinkt leuk. Oké, iedereen op Ivar. Ik skip maar. Wat? Waarom mij? Ja, goed zo, Ja, yes! ik heb jou niet gezien nergens. Ik kijk net. Yes, dankjewel. Ik ben gek te laten mij dat indrukken. Hoppa. Oeh, Zo, dat is slim, Huub. Dit is heel big slim. brain. Big brain. Big brain, ja, sowieso big brain. Doen.
Zo, die. En dan electrical. En dan weer deze. Poep. Volgens mij ben ik dan bij de clear. Oh, deze maak ik nog. Tudoen. En dan de cafeteria, dan ben ik clear met mijn tas. Kieken ben je wel. Nee, helemaal net. Oh, dan maak ik weer naar security. Wat is dit? Oh. Lekker, Lars. Zeker. Oh. Lekker. Ik ben disconnect. Oh ja, ik zeg het. Gewoon lekker met de opnij. Kom ik in In donation. Lekker. vertrouwde hem. Ja, ik had die killed. Oh, maar ik niet zo. Nee. Oké. Maar trouwens, Ik dat die vertrouw waren de Lars. mooi volle kills maken. Hieke zus altijd al zo. Nee, helemaal nee. Oké. Renske. Kisto er. Kom maar weer in. Oh ja, Huub is er in. En een Sjoukje. Maar Sjoukje die komt er heet niet net in. Even, Edwin, waar ging jij heen? Want jij ging echt in het grootste hoekje van de map ging jij opeens zitten. Maar zit die zo... Ik ging eerst naar de security. Daar ging ik eerst in en toen ging ik naar de motor in het hoekje. Maar toen was ik geheeld. Voor Lisan. De code zit in het tekstkanaal Among Us. Voor Lisan. Wie Edwin killt dan? Lars of... Nee. Ivar. Ivar hier mij deel maken. Start. Nee, we moeten even wachten. Nog op 2 meesken. Oh. Ja. Maar die Sjoukje koerde net inkomen, toch? Nou ja, als Sjoukje kist er erin komen. Maar zit ze dan wel in Noord-Amerika? Ja, zit ze dan wel aan Noord-Amerika ding. Want dan moeten we in Noord-Amerika server komen, want anders komt het niet goed. Ben ik die Jaren? Ja. Ja, want Ja. je doet helemaal raar. Hij doet het. Rent. Wil jij mij goed op... ding? Ja, maar Lisan had wij straks in praten is praten. En dan moeten we nog 2 meesken wachten op jou. Oh ja, Renske, dan mag ze nog inkomen. Ja. Ja, kom maar in. Ik glitste helemaal. Oh. Renske, we wachten je op die. Mijn broer wil ik wel mij dan, maar dat kan zelf wel in. Ja, ik zei ik nog wel even. Als Sjoukje net lukt, dan... Sorry Sjoukje, dat we daar eruit. Renske, wacht je op die. Kom maar in. Jerry en mij? Ja, Ja. Ja. Top. magistraal. Oké, nou nog op Renske. Ratatararata. Renske. Hoi Fenne. Hi. Renske, we best hoor hè. Renske. Ik kom maar gewoon, want dat ding dat, nou ja. Hij is wel Noord-Amerika die in Among Us. Oké. Ja. En de code invoert? Dan net. Nou in. Oké, top. Kunnen we zijn normaal doen? Dan moet ik een nice server al matje. Oh, let maar. Aan. Hij is ontladen. Yay! Yay. Yay! Asje. Oké, wacht. Oh. Lars! Beginnen we? Ik, Disconnected. Oh. En zo, dan heeft net Noord-Amerika. Dan mag even Noord-Amerika even checken als dat wel heeft. een dansje. En doen we het niet. Jongens, even kroepen als je dan. Even kroepen. Ik ben nog in speeltje. Het maai. Het maai. Ja! Yay! Dan gaan we beginnen. Woep woep. Een Woep woep. speeltje uit mij. Woep woep woep. Woepedoep. Woep. Oh, dat is wel heel grappig. Hallo? Speelt hij? Oh. Lisan left doen game error. Oh. Toet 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 toet. Ga naar O2. Let's kijk, is er gezellig bij mij? Want hierheen. Oeh. Boom. Ik heb wel naar de lachten. Ik moet maar weer de lachten fixen. Ja, dat zullen we. Ik moet weer even de lachten fixen. Hieke zus, helemaal net zus. Oh. Top. Boom. Boom. Ik is zo goed. Marije, wat is dat dan? Ik moet hierheen. Oh, oké. Dit wie dicht. Raar. Ik ben clear. Oh, ik moet deze dan. Ik ben net zus, want ik doe wel lekker mijn tasks. Toep.
Communicate. Oh, Huub is activate game. Left. Ik even downloaden. Even downloaden. Ik ben disconnect. Oh. Ja, ik zeg het. Ik weet het hoe. Maar ik ben disconnect. Ik wil weer naar de lachten. Ik wil weer naar de lachten. Kom goed. Kom goed. Wauw, dit potsie. Wow, daar hebben Dit we wie niet het, in. dit wie het meest? Wauw. Niemand had Melody kijkt voelen, nee, want ik verkeer je. Oh. Dit wie het meest? Ik ga misschien een hele domme vraag, maar wat betekent defeat? Wat? Defeat, dat is Engels voor verlen. Ja, defeat, Oh. ja. Oh, ik zag feet. verlen, Ik dacht ik al verslijm. feet. Huh? Maar je 3 keer nou weer joinen volgens mij. Ja, Renskerk en Ja. Lisanne weer. Niemand zegt meer Edwin die stiet er mooi van die slut door en ik laat je mooi in cafetaria. Oh. Je bent er nooit west. Ik ben aan de onderkant van de map. Ik ben mijn communication lekker downloaden. Ik ben met lachen. Mooi, ik ben met lachen. Ik ben deer maken. Dankjewel. Ik leefde nog. Ja. Ik zit even bij die liedje. Ja, Lisanne is het. Dan gaan we weer beginnen. Hallo. Wie ik de enige die nog leefde. Nee, ik weet ik leef. Oh. Ik leef denk nog. Oef. Ben ik weer crewmate? Ik wil even swipen. Even swipen. Oh. Kom, sabotage. Wat is nou weer sabotage? Communication. Oh. Communication is sabotaged. Zo, tada. Dat is gefixt. Wat moet ik hier dan? Oh nee, ik moet hier niks. Haha. Hier. Ik even downloaden. Ik even downloaden. Downloaden. Bloep. Ik ga naar admin. Ik ga naar admin. En hier even downloaden. Bij Renske. Oh. Oké, waar is Koen? Oké, daar. Waar is je phone? Ja, in comms, maar ik zeg het lichaam net lezen, maar ik zeg rapport wat dan wil, dus daar ik gewoon op klik. Zeg ze net listen. Wat zei Die is helemaal in de war, want niet Ik zei zeg ze net listen. Nee, ik zeg hem oprecht net lezen. Ik zeg de rapport dan, dus ik ben daar maar zo snel mogelijk op klik. Ik wie mijn Renscreen admin. Ja. Ik wil hem downloaden. Maar rijden die Ik ga dan wel een verdachte. dus die is Ik skip de fout, want Nou, maar ik wie in de cafetaria. Ik wie helemaal in de war, want al mijn tasks is wie op je. Edwin, op wie stem jij telkens? Want jij stemt telkens. Ja, ik stem op iemand. waarom op mij? Op ik. Het ken het niet, ik ben van Renske. Ik alweer dus. Waarom ben ik al niet? Dus Die ene guy, dat is die TikToker. Ja, dat ben ik. Hoi. Ik ben je zus. Ik ben een TikToker. Ik moest even downloaden. Even downloaden. Even downloaden. Dat moet ik gebeuren. Hè? Even downloaden. En dan ging ik naar electrical. Want dat moet ik ook. Ik moet sowieso naar electrical. Doep, doep. En maak deze het wel. Oh, dit is wel. Oh, dit is wel. Oh, chillen, yeah. Yeah. Jongens, dit is al de tweede keer deze keer dat ik hem heb. Dat is toch leuk? Dat is toch cool? Oké, dan gaan we weer. Nee. Versie gevonden. Reactor. Wij, Reactor. Werk. Oh. Waar? Die zeg ik op het lijst, die storage. Ik zag Edwin daar net nog. Ik wie in Ja. storage. Ivar wie daar rek. Die storage. Tankvullen, dus ik rande langs en ik rande even Ja. naar binnen. Ik heb het lacht fixen en daarna ging ik naar storage. En toen zegt iemand. kennen. Ik liep Ik ben bij de machine, ik zie het opsluiten.
Ja, ik liep samen met Edwin richting storage. Oeh. Ja. Oké, dus... Ik vind Edwin op zich wel sus, want die gong direct op mij stemmen. Ja. Maar wie, Ja, wat betekent Ja. zus? bedoelen. Suspicious. verdacht, Sorry, ik geef voor Edwin, want Edwin hier op mij stemt. Oh. Dus stem ik nou op Oké, Edwin. dus John Deere. Welke Oké. kleur Denk ik. Is Edwin eruit Waarom doet stemmen? iedereen op mij? Omdat ze op mij Ik doe stemt. het. Want Maar ik ben hem net, let maar op. Ik skip, ik heb te weinig informatie. is zwart? Oh ja, ik ben al stand. Ja, kijk, Ja, onze Nee, stem. ik ben green. Jog green. Nee, dat is Hey, Lars. hey, dat wil- Lars dat is wil altijd hij, lach green. Altijd. Altijd. Wat? Lars is altijd lach green. hè. Edwin, Ja, zit ja, er ja. niet- Edwin zit Marije, er niet even zo stemmen. Jouw welke kleur? Kies ik skip foto's net was. Wat? Of op zo. Maar als Edwin niet. En Shell dan, al weg. Ja, maar ik ben hem net. Let maar op. Werd voor 100 euro. Nou, en dan ben je suspicious. Zeker. Ik alsjeblieft, sis. Nou, I'm sad. Ik ben niet door het, man. Shit, tada. Oh, dan maak ik weer een electrical. Wie is dit? Dat is Wiet. Oké, dankjewel Wiet. Oh, Wiet is dat dan? Mooi. Dan ga ik naar Matt B. Zucht. Oh. Lars, wat hesto, Wat Joet? heb ik het Mooi Weet ik net. imposter wezen. En dit ben hetzelfde. Ja. wat zijn de kansen? Die kon die leak zo makkelijk zien. Ik wil ook geen Ivar trok ook op het laatste boekje in de waan. Oef. Jongens. Start! En ik ben naar Joep net 1 keer West. Nee, kijk, ik ben het iedere keer West. Iedere keer. Toen wie Lars je voet. Toch net Ik kijk 1 keer. We gaan weer beginnen. echt niet blauw, want blauw die kon mij zo makkelijk zien lezen toen ik deed die. We gaan. Ik ben er net mee. Pink back roommate. Maakt niks uit. Maakt niks uit. Maakt niks uit. Oeh, poep, poep. Ik wil naar admin. Doedoep. Oh, zo. Tada. Oh, Huub is weer gedisconnect. Ivar, don't kill me. Dank je. Dank je, dat is me net killst. Wie heeft dit dicht in? Oké. Even een rondje dan. Hey Lars. What up Lars? Doei Lars. Oh, ik ben al 3 ideeën. Wat? Edwin? Edwin? Wie zei wie nou weer? Edwin, je mag 1 ding zeggen en daarna stem ik gelijk op jou, zeg maar. John Deere. Ja, Edwin. Hij killde, hoe heet het, wie was dat? Ja. Hij killde- Ik was dat niet. in storage, man. In storage. Ik zag het Ja, maar dat was ik niet. Ja, dat zegt ze Ik ben net allemaal. in Storage West. Nou ja, ik Ik zie het absoluut niet storage. Ik weet denk Nee, ik al wie het is. ja. Ik weet wel wie het is. Het is Ik- Ike. Ik ben het net. Ik weet één ding heel zeker. Nou. En dat is dat... Ik kan de helft sowieso uitschakelen. Want Marije kwam daar uitrennen. En die is er dus net. Nee, die is die. Best net die kwam doen is, moet je kennen killen. En volgens mij Renske kwam er samen met Marije uitrennen. Ja, en ik weet echt sowieso dat Ivar het net is, want ik weet maar Ivar wie ik letterlijk alleen geen ad mee wie me volgens mij cartoon swipen. Nee. stemmen wie? Nee. Eh, Het is John op Deere. Edwin. Edwin heeft letterlijk iemand gekild recht voor Maar me. ik ben hem net. Wie man ik dan gekild? Phantom. Liesam, even stemmen. Even stemmen. En nog was Nou, dit Pieter pas je even Ivar wacht zodat ik erin zit. Oh. Ja, met Ben ik de Edwin op enige mij. die er zo slecht in is? Ja, Nee, we Ja. zijn net de enige. is net Oké, die mooi eerste. zo. oef. Nou hebben we nog Ian. Nee. Get on navigation. Oh god. Ik pak die. Als die pak Renske.
8, 6, 3, 2, 1. Top, thank you. Nou gaan we naar electrical. Ratatataratatara. Ik is hier even wachten. Als je net iemand oors uitkomt, dan Ivar. Ivar komt je uit. Wie? Nee, niemand voor de rest. Oké, top. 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 Lekker bezig. Ik ben nou naar de reactor. Oh, ik heb weer nog bij het lacht. Tik, tik, tik. Zo. Ik heb het lacht fixt. Ratatara, ratatara. Ivar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ik eens op security checken. Lars en Lisan. Waar gaat Lisan heen en Rens? Krijg je ticket op? Oh nee! Waarom is nou communication nou disabled? Dan zit ik net op die ding. Wat is de code? De code die zit in de Discord. De code die zit in de Discord. Zo, top. Tadaa. Ratatara, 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 ratatara. Lisan, waarom killst du letterlijk iemand voor mijn eigen? Nee, ik kwam daar correct om. Oh, du kwam de crack on. En wat zegt? Ik zeg een report button en toen drukte ik erop. Het is waar lief. ben je dat? Bij, vlakbij O2 en daar dan, ik werd in de kamer. Nou, in principe kun je gewoon slim spelen. Dan stemmen we toch gewoon Lisan eruit en daarna Lars. Oh ja, dat mij. Dat mij. Ja, prima. Maar ja, dat... Maar Ik zeg Lisan toch echt met zo'n mes er toch heen gaan. Yes. Yay! Yes. Yay! Niet lekker bezig, maar net That's wel. it. Yay! Nou, wat we... Yay. Zullen we nog even e-pot zien, man? Dreamteam. Dreamteam, Lars. Wil je nog even e-pot zien, man? Denk ik? Waarom altijd die geloertjes zieken? Omdat... Nee. Was iets grappigs met de Lars. Ik wie juist maar Ali ging bij de gong dus livestream op Twitch. En wist wie letterlijk oren over naar mijn livestream het Sean. Wie? Meneer Ronald Oh. Fledder. Het oren horen naar mijn livestream Sean. Ik wist Wie? het. Meneer Ronald Fledder. Oh, meneer Ronald Fledder. Net meneer Piet Jan. Jan-Pieter. Die net helaas. Die heeft nog maar 40 minuten Sean. Ronald dit nog weg? Nee, helaas Wat? net. Wacht even, Ja, Jan-Pieter. Is dat degene waar ik denk dat het toe gaat? Ja, dat is Jan-Pieter. Die heeft 40 minuten al naar mijn livestream Sean. Oh ja, Jan-Pieter, dat weer... Ja, dat is Jan-Pieter. Ja, Jan-Pieter, die ene. Ja, Jan-Pieter die ene. Ja, die heeft al 40 minuten naar mijn livestream Sean. En meneer Ronald Fledder heeft al oren naar mijn livestream Sean, juster. Wat die hieken dan? Ik ging letterlijk gewoon praten op Twitch, maar Ali ging we lekker praten. En toen wie Ronald van, yo, ik join, ik even shit. Het zie je echt van Ronald, waarom was het shit? Maar hij had oren naar mijn show, want dan is steeds maar uit te tekenen watchtime dan en nou Ronald. En hier laat ik een oren en 30 minuten. Lekker even Mooi rond hoe je gesprek mij aan dit. het Wat Ja. vriend van Ronald zien Tomodachi live video's. Er komt Joet en na je Tomodachi live video met mij erin. Ja, maar Ja, maar Joet. Hieke. Ja. Oh, Ben ik de Maar eerste ik- die geen Ronald Fledder shit? ja. Nee, ik chum ik net, maar Maar- Hieke, ik had Ik je een heb- hele ik belangrijke net. vraag. Nou Lars, vertel. Wat is de vraag? Hast verkering mij Ronald? Nee Lars, ik heb verkeerd met die. Ja, weet ik toch. Want je... Kan je Dat is het maar. Maar Hieke, waarom shit iedereen die mij Ronald? Nou, omdat ik vorig jaar hier een video maken van ik hier TikTokers exposen en toen hier een keer YouTubers exposen met Ronald erin en toen ik schat gekozen heb voor je lang en een vriendje en wie een wie Ronald en daardoor dacht ik iedereen dat ik maar Ronald hier. Maar, Oeh, Wie de slow zuur. en die live het active zijn. Ja, maar En dat toch. is voor de grap niet, maar... Dead.
zo. Nee, het wie ik maar Terwijl voor Ronald zei Girard nog niet is. Ja, even een kuch. Ehm, Waarom is de code Ik ga verbergd? vragen, Omdat de code Hieke. verbergd. Vertel, wat is de Ik heb een vraag? Wat is de vraag? Wen het Hieke dicht bij Ronald? Ik wen niet 40 minuten van Ronald voort. Oh, jammer. 40 minuten. Maar we gaan lekker de game bestarten. in Friesland of net? Wat? Juist. Ben het Ronald een Wolle? Ja, bol in Friesland. Ja. En iedereen hier. Oef. Imposter. Oef. Get on navigation. Ik ben slim. Ik get on navigation. Dit is de makkelijkste task ooit. Tada, en dan is het clear. En kijk naar communications. Dit is gewoon... Dat steeds maar... Oh, ik moet even downloaden. Even downloaden. Even downloaden. Bij de spoon. Ja, Nee, In admin John Deere, ik zag het voor mijn neus. Zwart. Waarom denkt iedereen mij? Ik zag het voor mijn neus! Hé, maar ik vind dit net eerlijk. Ik vind dit net eerlijk. Nee, maar Edwin. jongens, dit is gewoon Edwin's Edwin. stem. Je hackt gewoon op Edwin's stem. Dat is Edwin, gewoon alweer. Maar voor mijn neus. Ja, nee, maar het is ook best makkelijk. Want als het Edwin het is het Lisanne. En dan Ja. schieten we die eruit aan. Was nog steeds hij is mainscore. Ik weet niet dat het goed is, maar ik jij gewoon aan Edwin's stem dat hij het gewoon is. Oef. En Oh, Renske, ja, stem! Ik ben verkouden, dus... Renske, Nee, Edwin, dat Doe zo'n is skipfout. Dat is wel weer. Nee, maar Ik Edwin, geloof het weet wel. wel hoe die liegstempling. Ja, maar het liep krijg door corona ha. Zo verkouden ben ik. Renske even stemmen, hoor, ons even skipfout. Is goed. Nou ja, ik doe gewoon Edwin. Arme Edwin. we Arme hebben Edwin. gewoon Ik geen- stem door iedereen bij. Die stem. Arme Edwin. Is je... Goed bezig. Let's Succes. go. Succes trouwens aan het laatste imposter. Dit is... oh, dan is het Lars, denk ik. Het is net Ivar en Anna. Beroep. Tada. Oh, ik moet ook communications. Oh, nee. Stop. Oh. Tada. En downloaden. Yay! Machine. Tada! Yes. Dan mag ik naar admin. Anna die volgt mij. Of net. Renske. Hallo? Renske, don't kill me, don't kill me, don't kill me. Dankjewel, Renske. Ja, Wie dat? Volgens mij weet ik Edwin. het wie de body. Edwin. Admin. Ik Nee, zie dat het denk ik in niet. security. En ik zeg Renske en Hieke dat in admin gaan. En toen zeg ik een body dig in. Maar dat zeg ik krijg net op camera. En toen werd het body report. Dus dan, ik denk dat het dan reed is. Nou, Of dat is- wie Maar de ik Ja, dat- ben die hoge kant in gang. Lars en Lisan waren bij mij. Dus... Inderdaad, en wie binnen Marije ik nog Shin kwam. En ik denk net dat van Anna zelfreport is. Dus dan moet het Renske. Dan is het waarschijnlijk Renske, nog is het Anna. Ja. Dus Ja, ik- maar volgens mij is dat Renske. Want ik Ik weet het, maar Hieke daarin gaan. En toen na zei deze ik, ga een potjes, body- ik verdenk Ivar. Nee, ik zat lower. Ik ben net de imposter en dat betekent automatisch dat Ivar ik net de imposter is deze keer. Oef. Nou, dat is wel heel uniek, want hij is een bijna het hele team. Nee, Maar ik ben het net, dus dan is het Ivar Ik, ik net. ik explain hem wel even. Wij waren opgesloten in Electrical en daarna ging ik naar Lower Engine. Ja, en daar kwam Marijsje in. Ja, Dus ja, dan is het of Ik Anna zit op of Reed. Renske. Ja, ik oké. zit ook op Reed. Wat ik zeg het op scan. Mhm. Ja. Met zichzelf direct maar uit. Shit, tada! Ah, Oef. Oef, oef, oef. Oef. Oké.
Ik zie het, ik zag een admin niet waar en zie het terug. Intussen, ik zie de Renske. Ik zei, nee Renske, nee Renske, nee. Nee, en toen kilde ze mij. Het zie ik echt van... Edwin, die Oh, zit Lars, jee. Even kroepen. Jongens, we doen nog even Ian Potsie. En dan is de laatste Potsie. Ja, ik wil Ja, kijken. maar hij komt binnen net. Iedereen vertinkt me. Ik ben hem Jattel. Ja, maar de beste, nee, niet als we die vertrekken, beste Mac. Ja. Even nog hier iemand wachten? Of iemand nog wachten? Maar jongens, ik roep gewoon even zijn stem jaren dat hij het weet. Ja, maar ik lig kort. Anne, Hieke, Huub, Yves. Edwin, ik jij die elke dag. Kunnen we nog, was beginning nou gewoon? Eerste? Zullen we gewoon beginnen? Ik gewoon beginnen. Die missen we dan nog. Weet ik net. We gaan gewoon lekker beginnen. Laatste Potsie. Oep oep. Yes. Oep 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 oep. Oh, we missen de Huub. Ja. Oh, arme Huub. Big Back crewmate. Arba truc. Nooit meer sissen. Ik heb wel naar keer ik het op. Zo. Wel volgt Anna mij. Ik heb die ene tasks die en dan maak ik die oren dan. Ik ga later. Zo, poef. Renske is het net. Dan Renske wie bij mij. Electrical. Ja, we lekker naar electrical. Even lekker naar electrical. Dit is Lars, oké. Beroep. Beroep. Task komt hier, top. Die checken we die in navigations. Waarom? Wacht even, ik geef de rondje hierin. Downloaden. Get Savage. Nou, letterlijk bij de clear. Dan ga ik naar admin. Upload. Lars, don't kill me. Hi, huisje 46. Welkom bij deze mooie livestream. Welkom. Ik ben aan security en dan ben ik clear. Letterlijk, ik ben aan security en dan ben ik clear. Lars, ik naar mij achterna, maar ik ben aan security. Waarom is er nog niemand daar? En ik ben clear met mijn tasks. Tada! En dan ga ik naar beneden. Hoe de fuck komt zo uit reacten bij? Zwat. Dansen. Ik kan wat is dit voor roende? Wait for Hieke to be in the poster. Dit is helaas de laatste potje, maar ik ben al klaar met mijn tasks. Kom, we gaan met z'n allen. Nee, ik ga naar beneden. Ik eens oorlog checken of ik ergens een derde body vind. Renske net. Ik ga eens overal heen. Ik ben klaar. Ik ben klaar. Anna. Anna achter me. I want to get here again body. We gaan op zoek naar een body. We gaan op zoek naar een body. Anna die is hem net. Nee. We gaan op zoek naar een body. Nee, daar ook geen body.
Waarom is er nergens een body? Waarom is er nergens een body? Admin. Waar? Oh. Wie? Waar? Wat is ik nog maar in? Sorry, Marije, wat is er dan van in Electrical? Niks. Ja, ze zijn maar niet leven, maar in de hele tijd om het struinen. En ik dacht, ja, het zei iemand Ik weet aan sowieso kunnen dat het Lars het is, En ik Liz kom en eruit Agnet en en Huub, want binnen- wij zien nog doen killen. zien. Wat zijn de steken? Maar ik weet sowieso dat Sto het net best, Huub, Agnet en nog iemand Agnet waar wie nog doen zien. Want ik heb die tasks gecleared. Je komt alles goed. Je hebt mijn tasks been cleared. Maar wie doet het nou? Marije. Marije, want die begint. Ja, ik zoek dus op... Oh, ik ben correct led. Ik ga correct erop in ons stemt. Oh, waarom op mij? Oh, dat is wel een beetje verdacht. Dat is verdacht, hè? Ik ben nog clear van mijn tasks, jongens. Wie is nog niet clear? Shit, Marije was in Paul. Wie is nog niet clear? Wie is nog niet clear? Er moet nog iemand clear. Ik mag nog één. Ik mag nog eentje. Ik achter Lars, jongen. Dus Ja. iedereen kill me even net. Achter Lars, jongen. Hou je me net in mijn tasks? Ja, top. John Deere is het net. Wie had hem dan nog? Het is goed. Ik en Lars. We zitten ik maar geen al nacht hier. Zucht. Iedereen talk to me. Oké. Dit is helaas het laatste potsie. Talk to me. Dames en heren, Boeken. dit is helaas het laatste potsie. Wat vond je hem ervan? Ik zeg Anna, ik informeer je en toen liet hij eens ook wat je hoort. Ik heb Ja. gewoon een week weer. Ja, Nice. ik wie hem. Ik heb Ja. Ja? Ja. Ah, wie de stoel hem? Ja. Chilling Marije en ik wie hem. Ja, dat weet ik. Dat is de waans die. Ja. Maar ik dan deze game gecast. Iedereen bedankt. Doe ik Lars. Nog voor mooi man. Doei. Iedereen ik. Ja, dat is wel mooi. Bedankt. Ik heb Doei iedereen. Dan doe ik het even samen. Dan bedank ik iedereen die deze stream heeft jongen. Fijne Juna, zoek ze. Abonneer ik even op chill. Doe het even. Zoek ze, doe het even. En dan geven we deze stream bij Anarchie. Hey, doei iedereen!